Nederland is een van de weinige landen in West-Europa waar het spelen om geld door de wet niet is toegestaan. Toch worden er hier jaarlijks tientallen miljoenen guldens vergokt. Alleen in Den Haag en Amsterdam zijn al meer dan 100 illegale gokhuizen waar roulette, blackjack, 7 or 11 of poker gespeeld wordt. Waar in het buitenland de overheid een strenge controle kan uitoefenen op het gereglementeerde gokken in legale casino's, is dit in de illegale speelhuizen in Nederland niet mogelijk. De gokwereld is hier grotendeels in handen van de onderwereld. Nederland is daarom een ideaal toevluchtsoord voor beroepsspelers. Deze film vertelt het verhaal van één van hen. Hé, chef. Ja? Het is weer zover. Daan, een klus voor je. Hé, schat, dat kan je toch wel even vlug voor me maken, hè? Weet je hoe dat kwam? Als je achteruit rijdt en dan neem je een bocht en dan kijk je niet naar voren. Jullie moeten die Rufus maar eens een lesje geven. Hij is de laatste tijd weer behoorlijk bezig geweest en dat begint me echt te vervelen. Ik wil hem weg hebben uit Den Haag. Jullie moeten daarvoor zorgen. Rufus is moeilijk kapot te spelen. Het kan best met z'n vieren, jullie zijn handig genoeg. Ik reken op jullie. De bekleding van mijn stoel is zo plakkerig aan mijn benen. Zou jij hiervan niet een leuke hoes kunnen maken? Voel eens zo zacht. Zacht, hè? Nicole. Kom. Afgesproken? Leuk om even met je gepraat te hebben. Hoi. Hoi. Hallo, hoor. Hallo. Ja. Pak je nou wel eens terug als ik iets minder gedronken heb? Als jij nou verstandig, ga jij nou maar bij je bingo.
Hallo. Hallo. Gaat het goed met je? Ik heb niet te klagen. Hé, niet weer praten. Ben je gek? Ik ben naar de kapper geweest. Staat je leuk? Dank je. Zijn er nog klanten voor poker? Ja, een paar. Oké. Goedenavond. Goedenavond. Oh. Heb je weer zo'n autovrak verkocht? Wat wilt u drinken? We hebben er een dubbele jongen. En u? Nog even, we hebben er een pilsje gedaan. Voor jou. Ik pas. $25. Ik zet 100. Ik wil die zien. Ja, dat is genoeg. Ik ga mee. 12,50. 3,8. 300. 2 azen. Vrouwen 9. Ik wil je zien. 2 tienen. 2,5. Straks zou jij dat autovrak van je moeten verkopen. In ieder geval niet in jou. Ik zet 500. Ik ben weg. Ik ga even een tukkie maken. Schat, wil je alsjeblieft een beetje oppassen? Ja, zit wel goed.
500. Ik ben weg. Hier zijn 500. En ik verhoog met 900. Neem even 400. Het is alles wat ik heb. Wil je zien? Straat. Jammer, jongens. Dan gaan jullie trouwen. Ah, kom, schat. Geef die jongens een paar piek om een tramkaartje te kopen. Is dat niet een beetje overdreven voor een spelletje poker? Je bent toch Daan, Fred zijn broer? Zijn die anderen ook broers van je? Leuk dat ze jullie ontmoet hebben. Moet je nog eens bij jou komen met zo'n stel? Ik mag je wel, maar nou is het wel genoeg geweest. Nou wil ik een 6 rittenkaart. Als je die scheur van je nog 1 keer opentrekt, dan zal ik er een tram inrijden. Godverdomme! Rufus! Het is pa. Schof van een Rufus heeft hem neergeschoten. Godverdomme, jongen, het is jouw schuld. Je bent laten lopen, klootzak. Ben jij daar? Daan? Je broers. Ik... Rufus heeft me... Benedictio Deo omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sanctis, descendat super te et mania semper. Amen.
Hé, dag Rufus. Kom jij voor mij of voor die ouwe? Ik was natuurlijk niet gekomen als jij er niet geweest was. Zegt je vriendje heeft vanmiddag spreekuur. Waar moet ik heen? Het is goed je weer eens te zien, Rufus. Ik hoor slechte berichten over je. Het spijt me. Ik zou wat voor je kunnen doen. Je bent te goed voor deze wereld. Nee, je hoeft je over mij geen zorgen te maken. Ik heb gisteren nog een leuk partijtje poker gespeeld met... je kent ze wel. De gebroeders Scheffer. Leuk gewonnen. Nee, met mij gaat het prima. Oh ja. Ik heb versterkt de indruk dat je in de clubs niet meer te handhaven bent en dat het steeds erger wordt. De mensen leren je kennen en dat kan niet zo langer. Niemand wil meer met je spelen, dus je weet het. Of er nou mee ophouden of ergens anders opnieuw beginnen. Hou op met je gezeur, wat wou je van me? Je kan bij mij komen werken. Ik dacht er wel eens eerder over die onzin hadden gepraat. Nee. Nou is het heel anders. Je wordt bij mij eerste dealer in de Witte Wallon, de beste club van Nederland. Man, wat je dan op den duur gaat verdienen, dat krijg je nooit bij elkaar met dat gescharrel van je. Ik heb er geen zin in. Man, je bent niet goed met je kop! Ik zeg het 1 keer. Ik bied het je niet nog eens aan. Dat is ook nergens voor nodig. Je bent gewaarschuwd. Ja? Hé, ik wou iets vragen. Ik ga zo met Karin mee en blijf bij haar eten als het mag. Want we hebben vanavond een feestje daar in de buurt. Nicole vindt het goed. Hoe laat ben je thuis? Nou, ik weet niet. Het zal nu of 12 worden. Het is een verjaardagsfeestje. Je bent om 11 uur thuis. Zo vroeg? Gadver. Iedereen mag tot zo laat. 11 uur en geen minuut later, kind. Er is tegenwoordig zoveel gespuis in de stad. Openbare dronkenschap, drugs, intimidatie, hoererij, illegaal gokken. Maar Nicole vindt het goed. Nicole is je moeder niet. Nicole is Nicole. Denk je aan onze afspraak? Afspraak? Je hebt beloofd dat je me nog eens zou ontvoeren. Ja, ik kan begrijpen dat je bij die Engert weg wil. Maar ja, je zal het voorlopig met hem moeten blijven doen. Waar hebben jullie het over gehad? Oh, niks bijzonders. Hij heeft me een oneerbaar voorstel gedaan. Hé, dat is iets nieuws voor hem. Wat heb jij toen gezegd? Ik zei, lik me reet, Marcel. En dat deed hij natuurlijk ook weer niet, hè? Nee. Sorry, Rufus, ik mag niet meer binnenlaten. Wat nou? Spijt me, de baas wil het niet meer hebben.
Hey, Daan! Al een beetje bijgekomen van de vorige week? Wat een overspannen toestand, hè? Kom op, we gaan een pils drinken. Dat begint me trouwens ook de keel uit te hangen. Zo'n gaais waar je van afhankelijk bent. Scheidhuizen zijn het allemaal. Allemaal bang voor Marcel. Ze durven me bijna nergens meer binnen te laten. Morgen durf ik niet eens meer een pils met me te drinken. Laat ze sterven. Nee, het heeft hier weinig zin meer voor me. Moest maar eens wat anders gaan doen. Trouwens, jij ook, Daan. Is er ook niks die autohandel? Toch ook allemaal oplichters? Zou je niks anders willen? Ik zal eens voor je rondkijken. Nee, het is niks met ons, Daan. Er is niemand hier waar je iets aan hebt. Hé, Rufus. Ah, Ben. Moet je een pilsje drinken? Ik zei net tegen deze meneer dat we zo eenzaam op deze wereld zijn. Dit is Ben, de trainer van mijn sportschool. Dus Daan. Hallo? Hij kan niet praten. Nou, er wordt wel genoeg geluld op deze wereld. Hé, zou Daan niet eens een keertje met me kunnen trainen? Best. Daan? Zo, maak er nog in. Hoezo? Marcel begint lastig te worden. Mag nergens meer binnen. Iedereen weet het, hè? Zolang Marcel nog niet iedereen controleert. Vergis je niet. Valt wel mee. Wat spelen jullie? Gewoon poker. Sorry jongens, het is met tijd doen. Wel, godverdomme. Schat, je kunt van mij wel wat krijgen als je het nodig hebt. Die Marcel pak ik nog wel eens. In zijn eigen witte ballon. Als ik dealer ben, kan ik natuurlijk een combine beginnen met iemand die ze daar niet kennen. Om daarin te komen moet je lid zijn. Bovendien nog rijk ook. Waarom vergeet je die hele business niet? Een vrouw krijg ik vast wel naar binnen. Een vrouw? Ja. Ik ken een meisje waar ik een jaar of wat geleden een verhouding mee heb gehad. Die kent niemand hier. Ze is mooi. Beetje kinderlijk. Ik koppel er aan Marcel. Die neemt haar mee naar zijn eigen witte ballon waar ik dan dealer ben. Ik vind het allemaal prachtig bedacht, maar welk kind trapt er nou in? Let jij maar eens. Gewoon ze. In Den Haag? Groenlo. Er is hier niet veel veranderd. Herken ik je niet ergens van? Rufus. Verrek, Rufus. Dat is een tijd geleden. Ja, ik ben er weer. Ik moest even weg. Gaat het goed? Best, net heb ik gezegd. Veel verandert hier niet. Nee. Hey, een nieuwe beker.
Tweede prijs, klaverjassen, district Oost-Gelderland. Niet gek, zeg. Heb jij de laatste jaren gedaan? Niks bijzonders. Heb jij nog wel eens wat van die Lilline gehoord? Zit hij nog steeds hier? Ja, ze is er sinds maanden. Ze werkt bij de ouders in het hotel. Gaat het goed? Ik dacht zo. Getrouwd? Ik geloof niet dat ze op jou zit te wachten. $2,75, alstublieft. Alsjeblieft. Dank u wel. Hoe is het met je moeder? Goed hoor, ze ligt weer thuis. Fijn. Gaat langzaam hè, met oude mensen. Ja. Dankjewel hoor. Dag. Dag. Kunt u hier een cadeauverpakking van maken? Hé, Rufus. Hé, kijk nou toch eens. Hoe kom jij nou hier? Ik moest hier toevallig zijn. Zullen we wat gaan drinken, het café om de hoek? Oké. Eerst even mijn boodschap naar huis brengen. Zie je er prachtig aan? Wil je wat drinken? Thee graag. En thee en nog een pils graag. Je bent veranderd. Ik weet het. Jij niet. Wat doe je nu? Ik huur het hotel van mijn vader. Ik word ook een dagje ouder. Heb je het al die tijd gedaan? Nee, het laatste jaar pas. Daarvoor was ik in Londen. Op kinderen passen en zo. En wat doe jij? Slapen, eten, drinken. Af en toe een beetje geld verdienen. Je moet toch, hè? Dank u wel. Je ziet er goed uit. Gaat het ook goed? Ik heb best naar mijn zin. Het hotel loopt goed. Woon je nog bij je ouders? Nee, ik woon hier vlak achter. Alleen? Soms. Nu? Een tijdje alweer. Je hebt nooit meer iets van je laten horen. Ik heb vaak genoeg aan je gedacht. Nou, daar heb ik dan mooi iets aan gehad. Ik had geen idee dat het zo wel voor je betekende. Dit leek me de beste oplossing. Ik hou niet van die toestanden. Je hebt er niets van begrepen. Of ik heb er niets van begrepen. Of allebei. Wat doet het ertoe?
kleren bij me niks, laat staan een tandenborstel. We kopen morgen nog wel een jurk of zo. Hij is stuk? Wat, je jurk? Nee, apparaat. We gaan morgen de stad in, je koopt wat je wilt. Wat nieuwe pumps, petticoat, krultang. Voorlopig wil ik een paar kwartjes. Een paraplu, je ziet maar. Hier. Zeg, wist je dat ze die koffie maken van tulpenbollen? Lijkt me een goed idee. Maar ik krijg een pijn van in mijn maag. Hey, dat we de stad in gaan vind ik een goed idee, bedoel ik. Ja, dat bedoel ik ook. Je er pijn in je maag van krijgt. Nee, dat we morgen nieuwe dingen gaan kopen. Zeg, wie komt uit? Hoi. Even een spelletje, ik ben zo bij. Maatje, blij lopen. Ja, ik denk kaart. Kun je het naar binnen gooien? Ja, moet er een even nog laten. Zeg, wie komt uit? Twee soms. Maatje, blij lopen. Zo, het gaat onweren. Ik zit. Robert 25. Kom, maak er toch een gezellige dag van, meid. Ik ben wel dronken, maar het gekke aan mij is dat je dat nooit aan me merkt. Als heb ik me lam, dat ziet nooit iemand aan me. Nou, jou wil ik wel bekennen, ik ben een beetje aangeschoten. Zeg eens, schatje, hoe heet jij eigenlijk? Verrek, als je me nog. 14, hè? Sorry, jongens. Even nog laten. Oké. Deze bushalte is opgeheven. Wat een walgelijk café. En ik begrijp niet waarom je je zo onbeschoft gedraagt. Ik begrijp jou niet. Neemt me mee naar een café, gaat een beetje zitten kaarten, biedt me niet eens wat te drinken aan, zegt niks. Wat moest het eigenlijk in het idiotencafé? Ik verdiende mijn geld. Doe je dat? Ik verdiende mijn geld. Dat heb je toch gezien? Met kaarten. Ik ben beroepsspeler. Dat meen je niet. Waarom niet? Bedoel jij dat jij voor je beroep mensen geld uit hun zak probeert te spelen? Dat proberen ze bij mij toch ook? Wat maakt er nou voor verschil? Het is een gewoon beroep. Kwestie van techniek en mensenkennis.
Maar vooral van discipline. Je nooit mee laten slepen door het spel. Weet wanneer je op moet houden, daar gaat het om. Er zijn maar weinig die dat kunnen. Je hebt het wel getroffen met jezelf. En waarom zeg je dat dan niet van tevoren? Dan had ik vast naar huis kunnen gaan. Dan had ik niet als een hoer door dat café hoeven te lopen. Ik dacht dat je iets zelfstandiger was geworden. Dat ben ik ook. Jij komt ook niet ver in je eentje. Blijf van me af. Kun je daarvan leven, van een beroepsschok? Dat zie je toch? Wat doe je dan de hele dag? Slapen. Overdag slaap je. 's Nachts speel je. Verder niks? Nou, niks. Je wandelt wat hier aan het strand. Je drinkt wat met je vrienden, met je vijanden. Precies weten waar en wanneer de grote bedragen te pakken zijn. En trainen. Zorg dat je in conditie blijft. Soms speel je dagen achtereen. Speel je om veel geld? Wat is veel geld? Een paar duizend of zo? Je weet toch, als je s'avonds ergens een rijsttafel eet... dat het restaurant niet tussentijd 3 keer van eigenaar is verwisseld. Als het tenminste een Chinees is. Echt waar? Het gaat soms om tonnen. Ik begrijp niet hoe je zo kunt leven. Je hebt veel vijanden. Vrienden ook? Ook wel. Heb jij vrienden? Je bedoelt mensen die je kan vertrouwen? Bestaan die? Ken je die niet? Ik weet het niet. Een vriendin? Och ja, misschien Therese. Ze heeft een gokhuis. Ze is een goede vriendin van me. Heb je daar een verhouding mee? We zijn goede vrienden. Heb je wel eens ooit met iemand samengewoond? Dat zou moeilijk gaan aan mijn werk. Ik denk dat je niet durft. Jij leeft zo in je pokerwereld dat je denkt dat iedereen poker speelt. Je denkt dat als je je blootgeeft tegenover iemand dat je er meteen verliest. En dat is bij poker. Dat is in zekere zin ook zo. Bij een verhouding met een vrouw gaat het niet om winnen of verlies. Heb je het wel eens anders meegemaakt?
kunnen. We zullen zien. Heb je Rufus de laatste tijd nog gezien? Oh. Zodra je hoort waar die zit, dan bel je hem op. Ja, goed. Heb je Rufus de laatste tijd nog gezien? Doe niet zo grappig. Je krijgt hem toch nooit te pakken. Mens, bemoei jij je nou in godsnaam alleen met je kappersprijzen, wil je? Ik vind het wel een stuk. Hé, kan je niet vragen of hij croupier wordt bij jou? Dan zie ik het tenminste af en toe nog eens. Wees zo er niet op! Is er zo veranderd in die paar jaar? Ja. Het zal nog moeilijk worden. Dus je gaat het toch doen? Vind jij ervan niet? Ben je verliefd op haar? Ja, ik kan moeilijk weten wat jij op het spel zet. Kan er niet meer terug. Zit weinig anders op. Je weet, je kan nog altijd dealer bij me worden. Zeker in die zogenaamde luxe massagesalon. Ruk- en trektint. Wat moet ik daar? Hou mannen bedienen zeker. Fietsenballon. Stelt wat voor. Je kan toch op de hele wereld meer geld verdienen dan bij jou? Gaan, Corsica, Tripoli. Waarom zou ik hier blijven rondhangen? Ja, ga je gang maar. Maar je zult dan nooit een beter publiek vinden dan in mijn club. Ik kan mij jouw publiek schrijven. Maar reed. Vergis je niet. Volgende week dan pokeren bij mij 4 van de grootste Nederlandse aannemers. Dan gaan er nog zo'n paar ton over de tafel. Ja? In de hand. Blijven staan. Niet diep. Op de plaats blijven. Ja. Ja. Ja, ja. Nou, we doen de slagen, hè. Rechterarm. Rechterarm beginnen. Oké? En de deur. Uitstekend. Oké, we doen nu de wurggreep. Ja, rustig. Ja? Ja? En door. En de deur. Prima. Aanval. Dan zie je. Godverdomme. Moet wel een geintje blijven, Dan. Goed, hè, Dan? Je moet jezelf alleen een beetje beter onder controle krijgen. Oh, voor ik het vergeet. Ik heb hier vandaag gevraagd. Ik heb misschien een aardig baantje voor je. Ga volgende keer met me mee. Dan zal ik je aan een vriend van me voorstellen. Oké? Oh! Schat, wat is dat? Een klein ongelukje bij de training. Het valt wel mee. Oh, schatje. Even een compressor. Nee, laat maar. Ja, wacht even. Het gaat niet meer zo best. Wat gaat niet meer zo best? Het spelen de laatste tijd. Als je
te bekend wordt, willen steeds minder mensen met je spelen. Ja, dat lijkt me logisch. Dat betekent ook dat je steeds grotere bedragen in één keer moet binnenhalen. Dat betekent dan dat jij ermee op moet houden. Die zo langzamerhand het hele gokwezen in zijn eentje controleert. En die probeert mij er al een tijdje uit te werken. Reden voor jou zeker om er nooit meer mee te stoppen. Nee, ik wil nog één keer een grote slag slaan om die man te pakken. Hij heeft een exclusieve club waar veel geld om gaat. En hij wil dat ik daar als dealer ga werken, maar dat kan ik zelf niet spelen. Wel kan ik iemand die ik ken goede kaarten toespelen. En daarmee een hoop geld. Jou bijvoorbeeld. Hé ja, laten we dat eens doen. Kijk, het is natuurlijk onmogelijk zo'n club binnen te komen zonder dat je lid bent. Wel als je vriendin van zo'n lid bent. Of beter, of vriendin van de baas. En wie is die baas? Marcel. En wie is de vriendin dan? Je schijnt nog steeds niet te begrijpen. Dat zou jij moeten worden voor die gelegenheid. Ben je gek geworden? En waar zit je me voor aan? Het zou een prachtige combine kunnen worden. Niemand kent je in deze stad. Niemand weet dat wij elkaar kennen. Hoe lang loop jij al met dat plannetje rond? Ik begin het nou pas te begrijpen. Daarom heb je me hier naartoe gehaald. Je bent krankzinnig. Jezus Christus, wat ben jij een godverdomde schoft. Je gedraagt je als een verwend kind. Je blijft dezelfde stomme provincietrut. Oké, ik doe het. Op zakelijke basis. 50-50. Wanneer kun je beginnen? Donderdag? Prachtig, daar drinken we wat op. Ik haal even wat. Hij doet het. Ik heb hem toch klein gekregen. Zie je wel dat hij nog niet zoveel voorstelt als jij denkt? Het is allemaal hetzelfde als ze maar makkelijk geld kunnen verdienen. Middelmaat. Hij versiert ze toch beter dan jij? Wat bedoel je? Nou, ik zag hem laatst op de paarden rennen met een geweldig stuk. Zie ik jou nog niet maken. Ach, mens. Schoppenvrouw. Ruiten 7. Harten 7. Ruitenboer. Schoppen 6. We beginnen opnieuw. Kijk, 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 ons broertje. Wat dan? Wie heb jacht geweest? Die jacht op Nicole, een geile luipaard. Kun je hier geen broekje van maken voor Nicole? Ja, joh, je weet dat Nicole nooit een broekje draagt. Weet jij hoe een doofstomme klaarkomt? Blaast hij op een fluitje.
Prachtig, hè? Je ziet er bijna niks meer van, hè? Glans zo mooi. Hij kan er wat van, hè? Oh, en dan plakt hij niet meer ook, hè? Kom even naast me zitten. Dan rij je een blokje om. Oh, Daan. Jezus, en nee! Feestelijk gezicht, hoor. Hou je toch ook al met een doofstomme? Hij is helemaal niet doofstom. Hij is niet doof en stom is hij ook niet. Hij kan alleen niet praten. Zegt het zeker wel makkelijk, hè? Eindelijk iemand gevonden te hebben die niks terug kan zeggen tegen dat gezemel van je. Daantje! Neem de auto weer mee! Zie je wel? Dat hij kan horen? Wil je nog wat drinken? Nee, dank je. Nou, het is waarschijnlijk de laatste keer dat we elkaar zien, hè? Wat ga je doen met het geld dat alles erop zit? Oh, ik weet het nog niet. Beetje naar het buitenland, denk ik. Londen misschien. En jij? Kan me niet schelen. Beetje rondkijken. Hallo Daan, Rufus heeft afgebeld. Ik kom vanavond niet. Zie ik een andere keer. Ziens, hè? Direct na afloop ga je naar station Zuid. Ik kom er later om het geld op te halen. Om die tijd is er niemand meer. Is een sleuteltje van de thuis. Hij staat vlak voor de witte deur. Dat is hem. Valt mee. Hij ziet er niet slecht uit. Succes. Wat is er? Je vergeet wat. Wat dan? Geld om mee te spelen.
misschien iets aanbieden? Ik ken hem niet. Als het daarom gaat. Ik heet Max Stede. Wat drinkt u? Koffie graag. Met cognac. Ik kwam eigenlijk even een taxi bellen. Als u nog wat blijft, dan wil ik u graag ergens naartoe brengen. U weet niet eens waar ik naartoe wil. Misschien wil ik wel naar Londen. Zelfs dat zou geen bezwaar zijn. Koffie met cognac. Met de boot of met het vliegtuig? Nou, dan zou ik voorstellen met mijn eigen boot te gaan. Mag ik vragen hoe u heet? Lillian. Vindt u het goed als ik jij tegen jou zeg? Nou, even dan. Ik moet trouwens niet naar Londen. Oh, gelukkig maar zeggen. Ik kom ook erg slecht uit. En als ik naar Londen had gemoeten, had u me dan gebracht? Natuurlijk. Waarheen je maar wil. Misschien niet direct naar Londen, maar ik heb nog wel een aardig jacht liggen in Scheveningen, dus je zegt het maar waar je naartoe wil. Je kent me niet eens. Klopt. Dat is dan een goede gelegenheid. Dag, schat. Hoe gaat het? Ze is nou bij hem. Doet ze het goed? Tuurlijk. Ik zou toch maar een beetje oppassen. Ik was best onder de indruk toen ik hem voor het eerst ontmoette. Marcel? Waarom niet? Misschien wordt ze wel verliefd op hem. We hadden toch al afgesproken dat we elkaar niet meer zouden zien. Dat zegt me niks. Hallo, collega. Ik heb gehoord dat je in de Witte Ballon werkt. Klopt. Rufus ook voor de bijl. Wie had dat gedacht? Ja, nou is het alweer genoeg geweest. Zeg, kan jij geen penningmeester worden van onze vakbond? Heb je weer eens een keertje poeder mee te spelen? Zet me het. En dat was ook waar, want dat deed hij dan ook. Het is heus waar, het is heus gebeurd. En dan is er nog een ander. Toch? Heel vreemd. En verder niets, en dan zijn zo god de hele week. Vind je champagne of ça va? Ik wil geen champagne meer. Ik eigenlijk ook niet. Ik zeg ik eigenlijk ook niet. Een mieterswijf. Mieterswijf ben jij. Oei. Kom hier. Kom. Kijk eens wat je nou gedaan hebt. Nou ja, geeft niks. Kom, ik haal wel even een ander. En zo terug. Oh, godverdomme. Kopje koffie voor mevrouw. Alsjeblieft. Zeg, wat zou je ervan denken als we eens een beetje gingen varen? Middellandse Zee, Azoren. Portugal? Kan jij zomaar wegblijven bij die club van je? Nee, eigenlijk niet, maar ik blijf liever bij jou. Neem me dan mee naar die club. Nee. Laten wij nog maar gezellig hier blijven. Vind je ook niet? Ik wil die club van je best wel eens zien. Oké.
Wat doe jij nou met die koffer? Oh, het kan zijn dat ik voor een paar dagen naar het buitenland moet. Oh, wat ze wel eens een zakenreis noemen. Dingen waar je iets kan ontimeren en dat soort dingen. En natuurlijk is het grootste team. Ja, dat is zogenaamd rust, relaxing. Kamer naar de sauna. Hallo. En dan verderop. Het is goed uitgedacht. We hebben reuze veel moeite gedaan dat het leuk kan worden. Maar hier heb je de whirlpool, dat zijn die gaten onder het water. En dan komt een hele sterke stroom uit, dus een jetstream. En als je erop gaat zitten, ja, dan krijg je een heel lekker gevoel. Werkelijk, wil je het eens proberen? Lekker raspelen. Het bekendste spelen in ieder casino vind je roulette. Kijk, als je pair speelt, krijg je dubbel. Dan zet je vol op één nummer in het midden, krijg je 35 keer uitbetaald. Dus dat is niet gek, hè? Dat is helemaal iets voor jou. Kom je mee? Harte 4. Schop aas. Hart aas. Klaver 3. Hart aas begin. 200 gulden. 200 gulden ingezet. En 2. Pas. Ik zou best mee willen doen. Nee, die mensen spelen poker. Ja, dat zie ik wel. Nou ja, ik zou het maar niet doen. 4. Ze zijn heel goed en het gaat om vaste bedragen, weet je nou? Boer, morgen het Ik heb al wat geld bij me. Nee, daar gaat het niet om. Je kan van mij best wel wat krijgen. Maar het is niks voor jou. Er zijn zoveel leuke, lollige dingen te doen hier. En ik wil zien. Waarom speel je niet roulette? Dat is echt iets voor jou. Tot u er gezellig bij zitten. Neem aan dat niemand daar bezwaar tegen heeft. Nee. Niet meegaan. Nee, niet doen. Mag ik uw kaart zien? Nergens vieren wind. Niet slecht, hoor. Wil je Marcel zeggen dat u zo snel mogelijk hierheen komt? Ik ben bang dat hij erg druk is. Zeg hem dat als hij nu direct komt, ik hem kom halen zoals ik hier lig. 7. 8 mogelijke flush. Aas. Vrouw, 2 vrouwen. 2 mogelijke flush. 2 vrouwen begint.
300. En 3. 3 miljoen. En 300. En 300. En 300. Nee, geen kwestie. Aas. Welke uit de Nostraat. 10. Ja, goed. Koning. 4. Morgen ga ik naar mijn advocaat. Die grap met dat vrouwtje, dat zal je een boel poen kosten. Hoe meer, hoe liever als het aan mij lag. Ja, je gaat je gang maar. Kunnen we dit gesprek niet voeren zonder die spaghetti vreten? Meneer Taglioni verstaat geen woord Nederlands. Oh, je hebt tegenwoordig altijd van die kerels die niks kunnen verstaan. Is dat de nieuwste mode? Vraag dat maar aan dat stuk van je. Ja. Als tenminste niet zo blijft die iedere man gereed die zit tegen een lijf loopt. Je hebt helemaal meer beschaving en allure dan jij. Dat stomme kring zeker. Nou, toevallig weet ik daar wat meer vanaf. Oh ja, dat zal wel. Ze is een vriendin van Rufus. Wist je niet, hè? Klets. Ik heb je toch verteld van de paardenraces? Stonden ze te vrijen. Heb ik zelf gezien. Gooi er eruit zodra ze aangekleed is. Afspraak op elkaar. En 900. En 900. En 900. En 900. En 1000. Ik ben weg. 1000 ook. Mag u uw kaart zien? 4 vrouwen wint. Jullie moeten direct hier naartoe komen. Heel belangrijk. Ik reken op je. Verwisselde kaarten. Je weet wel welke. Ja. Het gaat wel fantastisch, hè? Ik speel ook even mee. Je brengt me beslist geluk. En een 10, en een 9, en een 4, en een boer, en een heer, en een aas. Boer, 7. Aasboer komt uit. 2000. 2000. Ik ben weg. 2000. Plus 2000 erbij. 2000 plus 2000. Ik ben weg. Ik ben ook weg. Ik ga mee met 4000. Gaat mee met 4000. 7. Boer. Eerste koning moet even spreken. Pas. Pas. Ik ben weg. De pot. 10.500 in de pot. Ik ga mee met 10.500. Gaat mee met 10.500. Een 2. En een 3. Koning voor 7-3 spreekt. De pot. 31.500 in de pot. Ik ga mee voor 31.500.
Laat uw kaarten zien. 2 koningen. 2 koningen. 2 koningen, 7 boer 3 is hoger dan 2 koningen. Boer 7, 2. U hebt gewonnen, meneer. Dank u. De pot is 1000. Ik ga mee met 1000. Gaat mee met 1000. Ga mee met 1000. Ga met 1000. 1000. 1000. 1000 voor mij. 2 vieren. 2 zevens. Een 6. En een 2 vijven. En een boer. Maak 2 boeren. Vrouw blijft hoog. Pas. Pas. Ik pas. Pas. De pot. De pot is 6000. Weg. Ik ga mee met 6000. Ga mee met 6000. Ga weg. Weg. Ik ga mee met 6000. Ga met 6000. En 3. 3 vijven. En een 2, boeren 2. 3 vijven is hoog. Pot. De pot is 24.000. 24.000. Ik ga mee met 24.000. Gaat mee met 24.000. Plus de pot. Is 72.000 gulden. Alsof het zo'n zakgoudje is. Ik ben weg. Gaat weg. Tegen de hoog spel. Ik ben weg. Die gaat weg. Ik heb er geen 72, ik heb er 60. U mag van mij 60.000 inzetten als meneer 12.000 terugneemt. Ja, daar ga ik mee akkoord. 60.000. 60.000. Dank u. Laat uw kaarten zien. Voerhuis boeren 2. Nee. Carré 5 heeft gewonnen. Alsjeblieft. Dat moet een 8 zijn, hoe kwam dat nou? Nu kunnen we te weten dat het 8 is. Dat is geknoei. Ik dacht, een leuke partijen.
Jezus Christus zelf. Moet je? Ik ben de vrouw van Marcel. Wat moet je met hem? Ik moet helemaal niks van die man. Ik heb nou geen tijd voor dat gezuur. Een andere keer wil je? Nee, blijf hier! Ik ben niet bezot. Nee, meneer. Als eigenaar bent u verantwoordelijk voor alle moeilijkheden. Ach, u moet godverdomme Rufus hebben. Die is de oorzaak van de hele rotzooi. U moet zich een beetje rustig houden. Dat zoeken wij wel uit wie de schuldige aan is. Nou, het ziet er wel naar uit dat de boel hier gesloten wordt. Want dit is tegen alle afspraken.
Goddank dat je er bent. Alles is verloren, het geld is weg. Wat kom je nou niet doen? Ik hoopte dat jij hier zou zijn. Omdat je misschien dacht dat ik er met het geld vandoor was. Als ik dat gedacht had, was ik niet hier gekomen. Waarom ben je dan hier? Ik zou het delen. 50-50. Dat was de afspraak. Alles is weg. We hebben niks meer.